Wij staan hier voor de Nije Werf in het mooie Waterswaard Driersum en we zullen kennis maken met de nieuwe pachters Dirk en Sita, die hier de pachters binnen van de Nije Werf sinds kwart. En we willen even met hun importeren van wie zij binnen en wat ze hier aan je dwang gaan willen. Dus we zijn heel erg benieuwd maar wie we te maken krijgen. Ik ben Dirk Spiekhout, de nieuwe pachter van de Nije Werf. Ik ben Sita Vriesinga en de partner van Dirk Spiekhout. Nou, mijn taak is het ondersteunen van Dirk, werd ik ken. En het organiseren van allerlei activiteiten, evenementen en dat soort dingen. Waaronder workshops, Jan. Ik ben bloemist, dus het Jan van blomskikken, dat zal ik weer plak vinden gaan. We nemen het sinds mei dus in de Blommenmek. Voor de gemeenschap leuke dingen dit doen. Dat is van koken tot eten, tot sportspel, van alles wat. Nou ja, wij zeggen het voorbij komen en Dirk wil heel lang iets van zichzelf. En ik wie direct wel weer om taal om weer volop aan de slag te gaan. Dus deze vacature kwam en toen hebben wij daarop gereageerd. En toen ben wij als uitverkorene uitzocht, zeg maar. En ja, het lijkt dus een hele leuke uitdaging. Gewoon dat je eigen aai kwijt kan en je eigen creativiteit. Het deelt voor Dirk echt in het bijzonder, want ja, die kan zijn eigen dingen in de keuken doen gaan. Zij zagen gewoon de standaard snacks komen gewoon in beeld. En de platesmenu van simpel snitseltje, maar frietjes, salades erbij om hier op te eten of mee te nemen. En je begint hier een 3 gangen menu zetten voor de alleenstaanden. We hebben allebei een passie voor de minima's. Dus daar kunnen wij nou ook volop meer mee doen. Dus het is wel de bedoeling dat we volop in bedrijf gaan om de mensen te plezieren van 0 tot 99 jaar. Wij zeggen dit als een gigantisch mooie kans. Die wij echt wel met beide handen aangrijpen. Nou, de standaard dingen die blijven gewoon, de biljarten en badminton en volleybal en alles gaat gewoon terug, wat je standaard is. En er komt wat basketbal bij. De mensen willen hier graag darten. Dus ik plannen van maken. Dus voor alles, alleen wat nieuwe dingen. En wij een doornsgroep die straks regelmatig komen willen. Het moet echt weer het hart van de samenleving van wat is wat Driersum en omgeving worden. En graag gaan we ook dat de mensen met mij denken. En dat zij ook hun eigen ideeën daarin ombrengen. Want wij kunnen wel van alles bedenken. Maar we moeten het mijnen aan de dwam. En wij willen graag samenwerken met de mensen hier. Dus kom alsjeblieft buurs en loop u zo naar mouw. Spreek u zo van wat er mist wordt en waar wij wat in betekenen kunnen. En wij willen daar graag op brainstormen en dat uitvoeren.